Oh, dat gaat er wel in, hè, bij Jet? Zeker weten, zo te zien wel. Het is koud buiten, snel donker, dus is het tijd voor de pompoen. Nou, laten we dan vandaag net een pompoenstampotje gaan maken. Yes, ik heb er zin in. Lijkt je dat wat? Ja, zeker weten. Nou ja, je hebt een goed uitgeruste keuken, dus we kunnen beginnen. Zorg ervoor dat je plank stevig ligt. En dan snij je zo de schil van boven naar beneden. Okay. Nou, we hebben nu helemaal schoongemaakt. Dan hoeven we hem alleen nog maar door te snijden. Voor een kindje van 6 maanden heb je ongeveer 100 gram nodig. Dus we snijden ongeveer zo'n lamel uit. En dat is dan ongeveer 100 gram. Pompoen is een hele goede groente om mee te beginnen. Ja, eigenlijk ben ik met Juliette ook met pompoen begonnen. Want het is wel lekker zoet. Precies. Er zitten veel vezels in. Ja. Vitamine ja, B1, vitamine E. Zo, nou, dat is de pompoen. Yes. Dan ga ik een makkelijke taakje doen. Je hebt ongeveer 1 aardappel nodig. 75 gram is eigenlijk meer dan genoeg. Oké. Ja? Gewoon schillen, toch? Schillen in blokjes. Koken voor je kindje is natuurlijk heel anders dan koken voor volwassenen. De hoeveelheden moeten natuurlijk in verhouding staan. Maar het belangrijkste is nog geen zout. Nou, heb ik hier alleen nog 50 gram kipfilet. Yes. En dat gaan we even lekker stoven. Dat gaat met een klein beetje vocht. En dan breng je dat tot 90 graden en dan krijg je eigenlijk een soort slow cooking. Dus het wordt heel langzaam, wordt je kipfilet dan lekker mals. En kindjes kunnen dat natuurlijk wat makkelijker dragen als het vlees wat zachter is. Zo, kijk eens aan. Ja, nou, hier nog een vuurtje onder. Nou, en bij het stomen is het natuurlijk fantastisch dat de kleur bewaard blijft, de smaak, maar vooral ook de vitamine. Het stoven hoef je alleen maar op te letten dat het water niet gaat koken. De kip doen we lekker hier bij de pompoen en de aardappelen. En dan kunnen we gaan pureren. Zo. Hey, kleine lieve kijkjes. Een lekker hapje voor je. Nou, de pompoen is wel een groot succes, hè, ben je het? Zo te zien wel, ja. Ja,